Een gezellige jongen met vrienden, familie of een vereniging leidt zich goed een genietje. Dan is een jongetje naar een vaststelling van toneelvereniging Harkjema krijgt wat voor jou. Toneelvereniging Harkjema uit Harkema bestaat al meer dan 40 jaar. Altijd alleen een hoed van in mijn oorskroepen wordt? Dat kan ik. Word lid van de vereniging en speel je mij of help achter de coulissen. Je zullen er geen spijt van krijgen. Meer info op website www.harkjema.nl. Ook op Facebook, Twitter enzovoort binnen wie te vinden. Bij die kan ik 06 13 10 79 93. Ontzien.